Ja, dit filmpje gaat hoe maak ik de kaarten, mijn eigen kaarten. Hoe interpreteer ik de kaarten? Hoe maak ik dat de kaarten mijn eigen kaarten worden? Hoe leer ik het beste van de kaarten? Nou, dat leer je het beste door een 9 legging te doen. En eigenlijk zou je dit al 1 of 2 jaar lang kunnen doen, elke dag. Wat doe je? Nou, je zorgt ervoor dat de energieën van de vorige vraag eruit zijn. Ik neem aan dat het al helemaal gebeurd is. Dan ga je de kaarten, dan moet je even kijken voor jezelf. Je gaat ze wassen. En je gaat, wat je kan doen, is dat je 1 of 2 jaar, wat gaat de dag mij brengen over mijn werk? Alleen maar heel eenvoudig, wat brengt de dag mij over mijn werk? Dat ga je dus, zeg maar, 's morgens ga je dat de kaart leggen. Nou, dat is de vraag die je stelt. Thema is werk en wat brengt de dag mij wat betreft mijn werk. Het maakt niet uit of je geen werk hebt, wel werk hebt. Maakt niet uit. Het is best wel een algemene vraag, geef ik toe, maar dat leer je gewoon dan het beste van de kaart. Dan kan je ervoor kiezen van, nou, je gaat die kaarten wassen. Wil je ook dat ze andersom liggen? Nou, dan laat je het zo en dan ga je ze weer een stapeltje van maken. Nog steeds in je hoofd van, oké, mijn werk, of je hebt wel werk of je hebt geen werk. Ja, wat brengt de dag mij wat betreft mijn werk? Dat is je vraagstelling. En het thema is het werk. Nou, je maakt een stapeltje. Dan ga je ook concentreren weer op wat. Nou, oké, wil je dat ze andersom liggen of niet? Ik wil dat ze andersom liggen ook. Dus ik ga ze niet weer helemaal, dat ze allemaal goed liggen. Ik wil gewoon ook dat ze andersom kunnen liggen. Dus dan hoef ik niks te veranderen. Nou, dan ga ik dus, maak een stapeltje van kaarten schud. Je gaat nog steeds zeggen van, oké, het thema is het werk. En wat gaat de dag mij morgen of vandaag brengen? Als je het 's morgens schudt, dan kan je zeggen van, wat gaat de dag vandaag de dag mij brengen? Wat betreft werk. Nou, oké, dat heb je dan gedaan. Je hebt geschud. Dan ga je met je linkerhand het uit. Het is best wel veel, want het zijn die expanded lunnenmand. Het is best wel veel. Nou, dat ga je dan even uit met je linkerhand, de gevoelshand. En dan pak je een kaart uit. Nou, dat heeft vaak met, ligt buiten boord. Ik doe even zo. Dan is alles nog te zien. Deze ligt voor de financiën vaak, of voor een omwenteling in je leven. Hij ligt niet op zijn kop, dus het tekenen. Wat ik nu uitleg is voor de ochtend. Voor de ochtend. Nou, dit heeft vaak te maken, deze, met een bedrijf of met een instantie. Maar hij ligt andersom. Dus het kan ook zijn dat de instantie op het moment geen werk voor je heeft. Nou, dit is dus dat er omwenteling in je leven kan gaan plaatsvinden. In ieder geval, het kan ook slaan op financiën. Kan die ook goed opslaan. Deze slaat op dat er een instantie mee gemoeid kan gaan worden. Waar je iets van kan gaan horen. Hij ligt andersom. Dat kan dus ook een bepaalde betekenis hebben. Daar kan je dus zelf ook achter komen, zeg maar, s'avonds als je denkt van, oh ja, dat heeft het betekend. Dit betekent normaal gesproken dat je eigenlijk weer van vooraf aan moet beginnen met solliciteren of wat dan ook. Of met je werk. Maar er ligt andersom, dus dan zou het in dit geval betekenen dat dat er toch wel degelijk iets van een kans in kan gaan zitten. Zelf begrijp ik alleen niet dat deze andersom ligt, maar wie weet kom ik daar ook nog achter. Oké, dan gaan we naar de middag.
dat is die. Nou, die ligt normaal voor dat je eigenlijk, kan zijn dat de mensen, ja, hun gezicht niet is wat het wil, wat het is dat het is. Dat ze even een soort masker om hebben. Hij ligt nu andersom. Dus dat is voor mij een teken van, oh, mensen hebben het goed met je voor. Of het bedrijf heeft het goed met je voor. Nou, die betekent een begin of een einde. Ik heb afgesproken zelf, als hij zo ligt, betekent het een einde. Ligt hij zo, dan is het een nieuw begin. Dat heb ik gewoon voor mezelf afgesproken. Dat is ook maar net wat jij wil. Hoe je de kaarten andersom wil interpreteren. De meeste kaarten andersom zijn, dit is best wel een zware kaart, ligt die andersom, dan is het meestal wat lichter. Of beter, zeg maar. En dat, ja, ik vond het zelf wel duidelijk om dat met mezelf af te spelen. Dus dit betekent wel vaak een nieuw begin. Dus dat zou kunnen. En deze, dit kan zijn dat als hij andersom ligt, is het vaak wel zo dat de tijd dat het wel even kan duren. Maar hij ligt nu weer eigenlijk weer andersom. Dus het zou kunnen dat het binnen een korte periode plaats gaat vinden. Dat is leuk, want dan zelf kan je erachter komen van hé, oké, 's avonds of de dag erop, dan kan je er zeker. Dit betekent normaal toch wel, het kan betekenen dat het iets lang gaat duren. Maar nu kan het zijn, het komt snel, want hij ligt andersom. Het kan ook betekenen normaal als een rots in de branding. Maar nu ligt hij andersom, dus je hebt geen vertrouwen meer. Ja, het kan ook slaan als ik de andere kaarten erbij pak, dat het snel komt, zeg maar. De verandering. Omdat hier ook een veranderingskaart ligt. Deze. Nou, dat is dat je snel nieuws krijgt. Als die andersom ligt, kan het zijn dat het niet helemaal is wat je verwacht. Dat zou kunnen, wat betreft je werk. Dus dat het een bericht is, maar dat die niet zo heel fijn is dat jij dacht dat het zou zijn. En deze, dus heb ook vaak met een bericht te maken. Maar hij ligt dus andersom. Dus het zou ook kunnen zijn dat het bericht wat je krijgt inderdaad niet zo leuk is. Dus hier, die verandering zou kunnen zijn. Dit zou te maken hebben met je baan. Of met de instantie waar je mee te maken hebt, betreft je werk. Dit kan te maken hebben met, normaal gesproken is het van dat je even moet zoeken. Maar in dit geval is het eigenlijk al duidelijk wat gaat gebeuren. Dit ligt normaal voor iets of iemand die je niet helemaal kan vertrouwen, maar hij ligt andersom. Dus in dit geval loopt dat wel los. Dit kan toch ook wel staan van een nieuw begin, want hij ligt andersom. Maar je moet even voor jezelf kijken van of dat bij jou een einde betekent of een nieuw begin. En hoe jij dat hebt afgesproken. En dit zou op de tijd kunnen slaan van komt het snel of komt het langzaam. In ieder geval de tijd is er wel mee gemoeid. En dit zal dan slaan op, kan ook weer snel zijn. Normaal staat hij voor langzaam, maar nu is hij andersom. Dus bericht, dat hoeft niet zo leuk te zijn. En dit is ook vaak met communicatie. En dus het kan zijn dat het niet helemaal is wat je van verwacht zou hebben. Alleen moet je dan even kijken waar die dan op slaat. En waar deze op slaat. Want de 9 kaartenlegging is ook zo dat de kaarten die hier liggen, die zijn het sterkst. En de kaarten die hier liggen, die zijn het minst sterk. Dus als je dan kijkt van die. En je kijkt van dit is dan 's morgens, dit is 's middags en dit is dan in de avond. Oké.